Het is weer checktijd. Mooi dat is de best. Dit is hem dan, die iPod Shuffle. En deze week krijg je 6 banen van u. Want Joert maakt je weer die winnaars bekend van die check foto stickerwedstrijd. Maar we gaan nog meer winnaars, Joert. Van het Benne-Ieper-Lofspel en van het Squaldamien. Nou, en verder hebben wij het nog over hele liedse beestjes. En wij hebben zelfs een lied die er altijd leuk uitziet. Hey, Reinoud. Hey, hoe nou? Zit je in een roene isoleercel? Nee jongen, ik sta hier voor die. Ik wil je voor eerst en voor altijd uitlessen hoe het nou zit met de ierde en de zinnen. Maar nog even geduld alsjeblieft, want ik ben er net klaar. Ja, maar dat is toch net zo ingewikkeld. Ik bedoel, hier komt de zin omheen en dan is het die. En daar gaat het naar beneden. En dan wordt het nacht en zo. Nee jongen, zo simpel is het niet. Ik lees die straks wel uit. Doei! Oké, Lied, dan doen wij eerst wel even wat oors. Zullen wij dan maar even naar het nice van deze week? Ja? Hier komt-ie. Dit zei het genoeg. Ze haar mij vereerst in Nederland bloeien. En wat is ze blied? Het geeft echt heel veel hoop en ja, ik ben echt heel blij. Maar het is niet zeker, dus ik moet eerst nog even afwachten wat Leers zegt. Maar ja, tot dan ben ik nu wel heel blij, ja. De rechter vindt dat minister Leers op een ijsje mat naar de mogelijkheden van ze haar en haar familie om in Nederland te blijven. Minister Leers hier jeder al zijn dat ze haar waarom moest naar Afghanistan. Doet ze haar 4 jaar weer is ze naar Nederland vlechten. Ze haar is nou 14 en de rechter weet net als ze haar nog wel onpassen kan aan het leven in haar betterland. Ze haar wennet met haar huid, mem en 2 broertjes in het asielziekencentrum van Sint-Anne. In de vogelpits in Moddergat rennen 3 olieslachtoffers rond. De zwanen zitten onder de olie en worden schoonmaken bij de vogelpits. Het is de eerste keer dat ze zwanen in het opvangcentrum binnenkregen hebben. Ze binnen te groot voor de wasmachine, dus moeten ze mij de hand schoonmaken worden. Nou komt er afwasmiddel op, hè? Het groene monster. Ja, hij ziet er al wat aardig uit. Ja, qua conditie. Hè? Over 2 weken worden de zwanen weer vrijlitten bij de Lauwersmaar. Draaien Fries mooi visie voor een betere Afrika. Dit binnen Henk, Mukkes en Minne. Ze nemen haar zelfs de 3 left hands. 3 linkerhanden dus. Deze weken vertrekken de jongens naar Afrika. We willen het net op tv zien, we willen net zien dat de postcode loterij of wat dan ook naar Afrika gaat om iets te doen. We willen zelf heen gaan, we willen zelf zien wat er gebeurt en we willen zelf onze hand uit de mouwen steken. Ja. Hoe doe je hem dat dan? Wij rijden nu in zijn bus en wij stoppen gewoon bij een goed doel, of bij een school of bij een weeshuis. Wij kloppen aan en wij zeggen, wat kennen wij voor je doen? En meestal is het altijd wel wat het doen, met iets bouwen of iets graven of iets repareren. Het is altijd wat het doen. Spannend. Maar de 3 left hands reizen net alleen nog terug Afrika. Haar hond noffelijk past op ze. De jongens van 3 Left Hands nemen een camera mee naar Afrika. Als je een vraag hebt of het witte woest oer Afrika, stuur het dan in via check.nl. Zij zullen het dan voor die uitziekje en komen live met het antwoord uit Afrika. Hey, daar is Reinoud. Hey jongens, wat doe je hem daar? Wij doen auditie voor het Benne-Ieper-Lofspel. Oh, wat leuk. Je mag gauw terug dan. De hint staat in het ai, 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 dit is waar. Scores wat op ik Er binnen maar elkaar 51 band die het auditie doggen. Sneunt morgen kwamen ze alle keer naar de Tiesker in Jasterwierm. Deze 51 ben oorbleun naar de eerste auditie. Er vallen nog zandje aan. Wat dat binnen bepaalt de jury. De band worden beoordeeld op donsje, toneelspelen, Dat liet ik mij net zeggen en dan nog een keer. Binnen potje geen uitvaren met zijn schootje naar zijn vader. en jongen. De hint staat in het ai, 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 in de is Alleen nog band uit groep 7 en 8 uit de gemeente Littersradiel kunnen meedoen aan het Benne-Ieper-Lofspel. Als geluk hast, kiest dus 2 keer meedoen. Jacob en Geke hebben Vlinier ook al meedoen. Vorig jaar werd het heel erg leuk en gezellig. En we hebben wel heel veel geleerd.
En het is ook altijd wel leuk voor het publiek om op te treden. De uitvoeringen zijn gewoon heel leuk. In de pauze heel gezellig, machinaal, alles vol. Alles is gewoon hartstikke leuk. Oh, november is de dag dat we lachje branden mooi. Vardau zou letter best beroemd willen worden. Nou, een beetje natuurlijk wel. Het lijkt mij zo leuk, want ik vind dit interview eigenlijk vet leuk. Ik wil winnen. Ik wil winnen. Zo! Dan is dat dus hetzelfde als dit. En nou maar de jury dus bepalen of Geke, Vardau, Jacob en die oren meid van maaien. Spannend. Aas en Jerry Emmet. En Aliet, die zou eens even wat uitlezen. Hoe de zinnen door de loft heen draait. Jazeker. Aliet, zal het even lieven? Hallo Do, Sjoch. Dit is nou de zinnen. En de zinnen die houdt lucht en die houdt warmte. IJs is de zinnen Ian Grutte Gosbo. En als je er heel dichtbij staan zoen, dan zul je dat ook heel goed zien kennen. Het liep het wel een benzinetank die in de bron staat. Stel, ik wil van de Ierde naar de Sinneta. Nou, dan ben ik wel even onderwijs, hè. De Sinne die staat dus meer dan 150 miljoen kilometer van de Ierde af. Als ik nou in een auto stappen zou en ik zou in één lijn er naar heen rijden, dan ben ik haast 200 uur onderwijs. En dan stop je ik net één keer. Maar nou weer even waarom naar de Ierde. Zo. De Ierde die doet twee dingen. Die draait om de zinnen heen en hij draait om zijn eigen os. Ongeveer zo. Nou, let op. Wij en Jerre bij de sticker. Als de Ierde sastiet, dan schijnt de zinnen dus rocht op uw hollen. Maar zitten wij onder de orenkant, onder de achterkant, dan is het bij uw nacht. En zitten wij de krek tussenin, zo. Dan schijnt de zinnen zo skeen op u. En dan zit hij dus heel leeg. Tegelijk draait de Ierde om de zinnen heen. Dat wordt precies een ier. En dat bepaalt de seizoenen. Is de Ierde aan de ene kant van de zinnen, dan is het simmer. En is hij aan de andere kant, dan is het winter. Nou, hartstikke simpel toch? Ja, prachtig Aliet. Maar ik had toch één vraagje. Die zinnen, dat is toch een roene bal? Ja. Hoe kan het dan dat het aan de ene kant van de zinnen simmer is en aan de andere kant van de zinnen winter? Wacht, ik besef bij die weer om, Reinoud. Oké, Aliet, dan gaan wij intussen even tijd om een kwart naaitje te doen. In Oertrep werd vorige week gedampt. 36 teams uit heel Friesland dienen mij en 2 squallen werden kampioen. De Groenslag uit Oudegeer en basissquallen uit Maitietsleben uit de Pijn. Lokbeenske jongens. Aliet! Hey, Aliet! Hey, Reinoud. Nou, nevens mij ben ik eruit. Let op. De Ierde, die had een as. Die rent dwars terug de Ierde heen. Helemaal van boven, de Noordpool, de trog heen, naar onderta, naar de Zuidpool. Maar die as, die stiert niet helemaal recht op, maar een beetje skeen. Nou, ongeveer zo. Nou, let op de sticker. Hier, want daar wijnen wij ommers. Als de Ierde om zijn eigen as heen draait, is die sticker maar heel kwad aan de achterkant. Dus het binnen maar hele kwatte nachten. En als hij dan weer te Fraskien komt, hier is hij, bloot hij heel lang in het licht van de zinnen. Lange dagen. Nou, dat is simmer. Als een jelly letter de Ierde aan de orenkant van de zinnen stiet. Zo, hier is het correct oorsom. Kwatte dagen en lange nachten. Boppendot, de zinnen die skint nou volle skener op de sticker. Zie je hem? Wordt volle minder warm. Winter. Nou, Aliet, doe hier squalje weer, maten. Ik begreep het helemaal. Yes. Prachtig. De zinnen. De zinnen, dat is mijn grootste vriend.
Kun je je het voorstellen dat de beste mensen niet net van de zinnen horen? Bijvoorbeeld een mol of een vleermuis. Nou, dit is eigenlijk wel een heel mooi plakje voor vleermuizen. Ze worden hier bewaren in een laadje in het zuster. En als ze gewoon nog libje ze ik in donker. En waar lib je ze dan krijgt? Nou, vleermuizen die kan libje in grotten of in bouwwerken van meesken. Soms onder bregen en ik wel eens in wenningen van meesken. Zou het net volle handiger wezen als ze gewoon eigen hier dat ze machine kon? Nou, die vleermuizen die hebben eigen en daar kan ze ik dag en nacht mee sjen. Maar daarmee kan ze net insecten vangen. Want ze moeten heel goed sjen 's nachts natuurlijk als ze die insecten vangen willen. En ze broeken dus gloed, maatje ze, en dat weer kaatst. En daardoor jaren ze weer een bepaald insect zit. En die kan ze dan vangen. En ze zoeken dat eigenlijk hoe die ik dwaan kennen. Maar hoe die ben de vogels natuurlijk al actief. En dan hebben ze concurrentie. En daarom door die vleermuizen dat 's nachts. Dus eigenlijk ben ze heel erg slim. Vleermuizen wil ik wel eens vampiers neemt. Ja, er zijn bepaalde vleermuizen, maar die leven je dus net in Nederland, in het boeteland linnig. En die drinken bloed van bijvoorbeeld vee, van kei. En daar leef je ze dan van. Die ben je net in Nederland? Nee, die kom je net in Nederland voor, dus we hoeven absoluut net bang te wezen. Bang? Bang ben ik altijd voor die allerlietste beestjes. Haast die zelfs wel eens controleren op luizen? Dat doet de squallen altijd na de vakantie. En als die haast, dan is dat net noffelijk. Luizencontrole op het dominee Hasperskwallen in Akrum. En waar let je nou op? Nou, als er vooral op plakjes achterin. En op vooral warme plakjes in de nek. Als er ik, levende beestjes binnen. Of neten, dat binnen dan de oikers. En die kleven dan onder het hier en die zitten vrij dicht op de zinnegollen aan. En die kunnen dan na een paar dagen die ik uitkomen en zo verspreiden de luizen zich. Maar ja, je wil dat wel graag naar voren blauwen, dus daarom doen we dit elke keer. Want ja, we zijn er dan nog steeds net vrij van. Als je luizen hebt, heb je ze van een ander gekregen. Ja, luizen die lopen van het ene haar naar het andere haar. Lopen. Luizen kunnen namelijk niet vliegen, kunnen ook niet springen. Of ze lopen van je hoofd naar je kraag van je jas. En van de ene kraag naar de andere kraag. En in het speelkwartier kruipt hij weer in een andermans haar. Heeft u wel eens luizen gehad? Nee. Wist je wel hoe ze eruit joggen? Ja. Hoe zien ze er dan uit? Heel liet. Zwart volgens mij. En wat doen luizen? Die lezen aaien op die hollen. Daar groeien wel luizen uit. En die kunnen dan in je vel zitten. En daar halen ze bloed uit. Op het moment dat ze een gaatje prikken in je hoofd uit om bloed te gaan zuigen, dan spugen ze een klein beetje speeksel in dat gaatje om het bloed wat dunner te maken. En het prikken en dat speeksel, dat geeft de jeuk. Hoe viel dit? Heel laag. Heeft u wel eens luizen gehad? Ja, En hoe wie dat dan? heel vervelend. Kan je er wat over vertellen? Wat moest er al even verdwaan? Heel vaak wassen en kammen. Als je hoofdluis hebt, moet je dus je haar behandelen. En behandelen, dat is je haar iedere dag 14 dagen lang met een goede netenkam. Dit is een netenkam. Doorkammen, zodat je die neten, die eitjes eruit kamt. En daarmee kam je ook de luizen er wel uit, want die zijn veel groter. Met een luizenkam, dit is een luizenkam, kam je alleen luizen weg en geen neten. En als je alleen de luizen eruit kamt, blijf je luizen houden, want die neten, die eitjes,
die komen uit en daar komen weer kleine luisjes uit die weer groter worden en weer eitjes gaan leggen. En als je hoofdluis hebt, is het ook goed om dat de rest van het gezin, dus ook vader en moeder, maar bijvoorbeeld ook oma waar je vaak komt of de buurvrouw waar je iedere dag komt, dat die ook zichzelf goed controleert. Als je goed genoeg kamt, 2 weken lang met een netenkam, dus dat is zo'n ijzeren kam, kan je er in principe van afkomen. Je kan ervoor kiezen om daarnaast een hoofdluismiddel te gebruiken. Maar dat is niet noodzakelijk, want ook bij het gebruik van een middeltje tegen hoofdluis moet je ook 2 weken lang met een netenkam kammen. Check, shock en ontdek! Ik hier het al zijn, in Check maakt voor jou bekend welke 33 ben meidwan maaien on het Benne-Ieper lofspeel in Jesterwierum. Jongens en famkes, dit binnen ze! En dan nou, eindelijk die winnaars van die iPod Shuffle. Wij gingen je vragen om een foto te maken van die checksticker op een zo mooi mogelijk plak. Maar je hebt zo volle foto's ingestuurd dat de jury nou nog ondergang is om die winnaars uit te zieken. Maar ik maak nou een uitslag hebben. Wist wat? Ik zie je zo op. Jongens, even luisteren. Luister even, jij bent vast te laten het kiezen net. Ik mag nooit die uitslag weten. Ja, je bent 300 foto's. Ja, 300 foto's. Ja, maar wij moeten maar 6 zijn. Nee, we moeten 6 zijn. Je 300, jongens. Ja, maar toch een mooie foto's laten binnen. En deze vind ik zo Nee, maar die ligt op daar, dat ken ik. Oh, dat ken ik. Nee. Een tekening. Oh, dit is ik mooi. Ja. Ja, die vind ik wel. Het gaat uiteindelijk om deze of deze. Die is ik mooi. Het gaat uiteindelijk om deze of deze. Wie is de mij kiezen? Ja, moest je ook kiezen. Ik kies voor de vogel. Nee, ik kies voor de vogel. Van de vogel. Oké. Nou, dan komt de vogel hier bij jongen. Zo, we gaan hier een Gaan we nou 1, 2, 3, 4, 5. We gaan 6. We gaan 6. Zo, dit is Arnold Flapper, de bopperste. Flapper, ja. Ja, en dan krijgen we... Henry Helms. Die had altijd een helm op, hè? Die had altijd een helm op. Oh, dit is een helm. Ja. En Quinten Dijkstra. En dan Sven van der Meer. En dan Alida. En Dione. En dan maar weer even op de achterkant zien. Dit is Rohan Spoelstra. We gaan alle 6. Alle jij ook griezelig gefeliciteerd met je iPod Shuffle en Tinkerom zet de muziek van die leukste band uit Friesland op je iPod. Dit weer, ik check je hem na je weekend. En als je hem nog een CITO-toets maatje met doe je hem best. Houdo! Waarom doen jullie dan niet meer framboos in het koekje? Om er een rozere kleur van te maken, want dan heb je volgens mij minder luizen nodig. Ja, het moet natuurlijk wel qua smaak ook allemaal in verhouding blijven. En framboos is gewoon een vrucht die gewoon heel weinig kleur afgeeft. Dus daarom doen we er luizen in.